Deze gaat denk ik wel zo. Oké. Hi lieve taties, welkom bij een nieuwe video. Zoveel dit. Dit wordt helemaal niks vandaag. Ik ben al wat eerder terug van het werk en René die komt zo thuis en we gaan ze laten schrikken. Ze heeft ooit gezegd dat ze dat niet erg vindt, dus ik ben benieuwd. Die schrikt er echt pot, want ze denkt dat ik in de file sta. Ik hoop niet dat ze meteen eten gaat geven. Dat heb ik al gedaan. Surprise! Schrikkelijk pleuris! Ze hebben al eten gehad. Jezus! Kut! Ik moest wel, want anders gingen ze nog geen eten geven. Hoppie! Waarom kwam je nou niet eerst gewoon binnen? Schrikkelijk pleuris! Ja, die zit al weer gelijk. Die heeft altijd honger. Jullie schuld. Auw. Auw. Kom maar. Ik wilde jou nog bellen. Surprise. In zonder broek hoor. Chillen. Ja, ik heb de was aangezet. De hoogte van welk strand zeg ik? Oké. Hi. Hij is niet scherp. Oh. Hij is scherp. Deze gaat denk ik wel zo. Oké. Okay. Hi lieve taties, welkom bij een nieuwe video. Zoveel dit. Dit wordt helemaal niks vandaag. Oh, Oké. Doe nou eens goed. Ja. Video dan. Oh. Ik ben Sergio. Ik ben René. En we zijn vandaag op het wereldkampioenschap vuurwerk show op Scheveningen. We hebben heerlijk gegeten. En nu zijn we met een plekje. Deze twee schatties, ja je ziet ze, maar niet uit. Komt zo meteen wel. en we gingen nu een plekje uitzoeken. Ja, tussen, aan het lopen. Tussen al deze mensenmassa's. Duizenden mensen die ook naar het vuurwerk komen kijken. We gaan vandaag kijken naar Nederland. Nederland. En nog twee. Duitsland. Rico! Wie waren er ook weer? Nederland, Duitsland. Oh, maar wacht, dit is trouwens een oude bekende. Die hebben we al eerder gezien in de vlog. Ja. Onze oude slagwerker. Rico! Wacht even. Ja, ik heb hier zo'n supersonische camera die gelijk scherp stelt. Sorry. Ja, dat is echt niet te doen hoor. Zeker niet in het donker. In ieder geval deze twee schatties. En ik geloof dat we hier ergens gaan zitten. Ja, dat jullie naar boven willen misschien. Dat is toch goed? Hoop ik dat het erover gaat.
there's something glowing inside. I'm not ready to let it go. I just wanna see.